onderschept die bal. Mauro Icardi. Mauro Icardi. Om zijn hand weer een beetje in beweging te krijgen is Andy Semmelier veel met gamen bezig. De top kickboxer werkt namelijk aan zijn herstel. De Emmeloorder brak vorige maand in een partij een van zijn middenhandsbeentjes. Ik wou hem in zijn combinatie, wou ik hem zeg maar een beetje duiken en slaan. Maar hij stapte iets te snel in, waardoor ik mijn hand moest buigen om hem nog te willen raken met mijn knokkel. En dat deed ik iets te ver, waardoor ik hem met mijn, ja, precies met mijn middenhandsbeentje raakte. Ja, je ziet het beeldje nog zitten. Ja, en hij zei gelijk knak. En dat is het doelpunt, vierde paal. We noemen het weekend league. Dan heb je in het weekend heb je 30 wedstrijden ongeveer. Moet je het best mogelijk resultaat halen. En ik wil altijd wel de hoogste van mijn vriendenlijst staan. Semmelier vecht voor de Bond Infusion partijen op hoog niveau. En daarvoor moet hij hard trainen. Dat kon de afgelopen maanden niet en dat is moeilijk voor hem. Ik heb heel veel energie, echt heel veel. En ja, nu ik niet twee keer per dag kan trainen, merk ik dat echt. Ik ben heel druk de hele dag. Ik ga gewoon een beetje laat naar bed, omdat ik toch de ochtend daarna niet hoef te trainen. En ik sta gewoon weer vroeg wakker en ik voel me fit. Ik heb alle energie om van alles te doen, dus... Ja, ik kan niet wachten tot ik weer mag trainen. Nee, maar raak je niet te veel uit ritme zo? Ik probeer wel een beetje, niet elke dag te laat naar bed natuurlijk. Ik hou me wel een beetje, ik weet dat ik natuurlijk straks weer voor in de training moet. Dus ik maak het niet te gek. Ik ben niet elke weekend stappen ofzo. Nee, ik heb wel veel gamen. Ja, wel lekker. Ik moet iets. De kickbokser had dit weekend eigenlijk in Abu Dhabi moeten vechten. 2 jaar geleden won de kickbokser daar het toernooi van Infusion. Dat leverde hem toen €100.000 op. Ondertussen kennen veel tegenstanders hem nu goed. Dat merk ik ook in de ring, want ze verzinnen allemaal gameplans. Wij moeten er ook wat op gaan verzinnen. We kunnen niet alleen maar denken, ja, we houden bij zo'n stijl. Je hebt natuurlijk je stijl, maar ja, je moet ook weer op elke vecht aanpassen een beetje. En dat merk je wel. Dat wordt ook steeds lastiger. Ja, is dat lastig voor je? Want ja, wat je zegt, ik wil graag mensen neerhalen en dat was eigenlijk ook je kracht, maar dat allemaal een beetje verandert? Ja, omdat je toch, het wordt allemaal, de partij wordt ook moeilijker, betere tegenstanders. En omdat je voorzichtig vecht, is de kans kleiner dat jij degene neer gaat slaan. Dus daarom moet het iets meer naar voren voor mij, wat er nu weer aan begint te komen. Dus ik hoop dat dat blijft groeien. In maart moet Semmelier weer helemaal fit zijn. Dan staat de volgende partij op de planning in Rome.